De plannen voor het vernieuwen van de Maasboulevard in Kessel zijn af. De plek bij de Maas moet toegankelijker en aantrekkelijker worden voor bewoners en toeristen. De plannen werden woensdag gepresenteerd. De Maas is zeker mooi, maar eigenlijk lag Kessel met de rug naar de Maas. We keken eigenlijk helemaal niet naar die Maas. De doorgangen waren smal, moeilijk te vinden en daar willen we wat aan gaan doen. Ja? Zodat niet alleen de toeristen, hè, want we hebben maar ieder over toeristen, maar met name ook de bewoners van Kessel zelf, ja, toch toegankelijker krijgen aan die Maaskant. Ja? En daar gewoon van meer van gaan genieten. Lekker kunnen zitten, dat soort dingen. Ja? Zowel de gemeente als provincie hebben geld vrijgemaakt voor het project. De plannen zijn het afgelopen jaar opgesteld met buurbewoners van de Loswal en critici om een breed draagvlak te krijgen voor de plannen. Nou, mensen konden heel lang reacties insturen. Ik wil vooral groen, dat er geen betonnen aanblik wordt vanuit de andere kant van de Maas. Ik wil wat ontspanning hebben, rust, recreatie. Het moet niet te druk worden, bijvoorbeeld geen jetskis, allemaal dat soort dingen. Iemand zei van nou, die oude kraan van vroeger die zou we graag terug willen hebben. Nou, dat zijn een paar voorbeelden, maar er zijn er veel meer die we opgehaald hebben en eigenlijk verwerkt hebben in dit soort plannen. Want de uitdaging zat hem daarin dat ook de direct aanwonenden, de direct betrokkenen die aan de Maas wonenden, ook hun zegje mochten doen. Dat is vanuit de raad uit zo opgelegd, helemaal niet verkeerd. Nou, en die hebben in het hele traject hebben die meegedaan en die zijn er vanavond ook. Die hebben dat hele jaar mee aan zijn tafel gezeten, daar hebben we mee gestoeid. En wat Gabel zegt over het groen, niet groen, wel groen en zulke zaken. En daar hebben we iets moois van gemaakt. Nou ja, goed, we zijn een jaar verder. Er is een werkgroep aan de slag geweest met voor- en tegenstanders. Zeg maar. Iedereen heeft meegedacht in het dorp. En er ligt nu een heel mooi plan. En ik kreeg naartoe, ik denk van ja, weet je, eigenlijk krijgt Kessel een stukje historie terug. We zitten nu in Sinterklaastijd en vorig jaar was er een grap waar Sinterklaas in Pillermaas aankwam. En ik dacht meteen dat is een grap, want die kan helemaal nergens aanleggen met de boot. Maar nu straks kan die wel aanleggen met een boot in Kessel. Straks hebben we eindelijk een aanlegplek in Pillermaas. En dat hoort natuurlijk een beetje bij Kessel, want dat was vroeger een tolplaats. Ja, en daar werd vroeger tol gegeven dus de boten kon nog aanleggen. En straks kan dat weer. De Kesselmatten worden weer zichtbaar gemaakt. Eigenlijk krijgt Kessel een stukje historie terug. Ik zie ook een beetje de afsluiting van het project Kasteel. En met name krijgen we een heel mooi aanzicht van de Maas terug. En de Maas komt ook een beetje dichter bij Kessel. Dat vind ik heel mooi. Het plan van de Maasboulevard heeft ook consequenties voor bijvoorbeeld het verkeersnetwerk en de toeristenstroom naar het Maasdorp. Wat gaat er gebeuren in de toekomst? Krijgen we 100 mensen meer of worden het 10.000 mensen meer? En eigenlijk ieder heeft er zijn eigen gewicht in. En ga je het natuurlijk heel groot maken, ja, dan is men bang voor overlast. In welke vorm dan ook. En niet alleen in de Maasboulevard, maar ook voor het parkeren in het dorp. En voor de toestroom van. Ja, en omdat dat hele verkeersplan en nog meerdere zaken allemaal samen gaat komen, omdat er in één keer iets gaat gebeuren, ja, dan zie je overal een kleine spanningsveldjes komen. Ja, en dat hebben we proberen in een goed samengevat stuk neer te leggen. Wordt het nu dat er heel veel mensen naar Kessel komen of blijft het nog een beetje bescheiden? Laat me het zo zeggen, ik denk dat het leefbaarder wordt. Onze kinderen zullen straks trots mogen zijn om naar Kessel te komen. We hebben in Kessel een paar plaatsen waar je in het dorp in kan komen. Via een tankstation, via een fitnesscentrum of een industrieterrein. En de mooiste zijde, dat is de Maaszijde. Nou, die gaan we nou mooi maken dat je trots bent om Kessel in te komen. En ik denk dat dat een mooie toevoeging is. Een heel mooi stuk waar heel veel dingen samenkomen is bij Baron Frits. Dat wordt echt waar nu momenteel een brug zit met stapel stenen. Ja, daar worden echt hele mooie trappen gemaakt, afgewisseld met groen. Een aanlegkadertje voor kleine sloepjes, dus geen jetskis. Ja. Dat was echt toch wel een van de mooie dingen. Maar de Loswal niet uitvlakkende, nu gewoon eigenlijk een groot vlak met stenen. Ja, dat wordt daar ook heel mooi aangekleed met bankjes, met groen, lage boompjes en dat soort dingen allemaal. Hè. Het is de bedoeling dat de werkzaamheden in het voorjaar moeten starten om nog voor het zomerseizoen klaar te zijn met de realisering.